Ons die al die lof van die Heer vanoggend. Wat is die mens dat Here dank vanoggend, Here. Here, dankie dat ons vanmôre veilig minder as die engele is vanoggend, Here. En daarvoor al die lof van die Heer vanoggend. Wanneer die mooi dinge in ons lewe kom doen, Here. Here, ons is nog in die land van die lewendes, Here. Here, ons is kinders in die land van die lewe, Here. Here, dankie dat die hand laag oor hulle gehou het vanoggend, Here. Ons weet vanmôre dat ons anders gebeur het vir ons. Daar vanmôre mense in droefheid, Here. Daar vanmôre huise, Here, wat dat treur mare is, my God. Maar wie is vanmôre saam met hulle ook, Here. Schenk hulle vanmôre genade, Here. En ons voort hulle vanmôre met die liefde en die vrede van U, my koning. Halleluja. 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 Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Ons aanbid U vanoggend. Ons loof U, Heer. Alle loof van die Heer, Here. U breek vanmôre Satan bande, Here. U breek sy ou vas, Here. U kanselleer sy werke, my koning. Hy is verslaan vanoggend, Here. In die magtige naam van Jesus. Halleluja. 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 What a wonder you are, Lord. What a wonder you are. You are so gentle, so pure and so kind. Hallelujah. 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 Praise the Lord Jesus. Baie dankie, Here. Baie dankie. Hier was net vanoggend in die stemming. Wil ek vra dat u almal uitkom. Die Here lê dit vanmôre net op my hart. Sister Anna was lank deel van ons gemeente. Net het gister verjaar. Nou ek wil vir haar vanoggend happy birthday sing. Amen. Maar ek wil dit vasvang. Maar die korale man. Op die, we gaan allemaal hier voor komen staan. Nee. Dan gaan we Dan gaan we ik wil van haar, hoe maak een videocall? Een videocall? Ja. Sturen naar die dinges toe, ja. Maar we gaan op haar dinges doen. Amen. Op haar WhatsApp doen. Op die video. En daar sturen we het, ja. Amen. Kan het vanmorgen doen? Dit is toestemming voor ochtend. Net om als een beetje op te pieren. Amen. Wat sy my borskanker gehad, die waar is. En die kliere is nou weer terug in die bo en ek dink die voel 'n bietjie af, man. Kom ons weer aan net so 'n bietjie op. Amen. Kom voor die waar is. Ons kameraman. Die waar u sien die kameras, hier oral kameras. Ons dienste word almal gelivestream, almal. So julle moet almal mooi kom, né? Lekker pragtig, nes. Amen. Wie pragtig. Amen. Praise the Here. Ja, as Lucian Adams Fite Koravai wie. Allah maten mer. Allah maten mer. Daar zo. Gaan die video maken. Amen. Amen, die baras. Amen, apostel. Amen. Praise the Here. Nee? Iemand net voor zeggen, we gaan. Amen. Krijg je aan het laten? Krijg je aan de mij Ja. Alright. Ja. Nee. Als we allemaal lekker mooi staan. Kom. Amen.
Amen. Und jetzt mag ich sagen, ich will es schon wieder. Happy birthday. Happy birthday. Ik wil een introductie maken. Amen. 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 Goedemorgen, zuster Anna. Van ons kant af happy birthday, nee? Dat is een morgen voor u van Power Ministries of God af. Wees bemoedig, wees sterk en volmoed, want die Here is saam met u. Ons sing vanmorgen vir u. Happy birthday to you. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Anna. Happy birthday to you. God bless you today. God bless you always. God bless you and keep you. Happy birthday to you. Amen. Gee die Here nog so lekker prys. Halleluja. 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 Amen, diebares. Wees gegroet. Wees gegroet. Wees gegroet in die wonderlijke naam van die Here. Halleluja. Amen. Op hierdie special dag. Amen. Op hierdie special dag. Sabbatdag, dankie diaken. Op hierdie special dag wat die Here vir ons gemaak het. Ek glo dat die Here het 'n mooi werk in u lewe gedoen. Amen. Amen. U is vanmôre mos hier. Ja. Amen. Die Bybel sê as dit nie so was nie, sal hy dit vir julle gesê. Amen. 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 Hy is 'n groot God, hy is 'n magtige God. Hy was die God van Abraham, Isak en Jakob. Hy is die God van my. Amen. Amen. Is dit waar die waar? Amen. Amen. Ek klink so vanmôre onrustig. Amen. Amen. Die kinders nog in die huis is, moet die waarneem. U het kerk toegekom, u die kinders in die hande van die Here gelos, die man in die hande van die Here gelos, en daar waar die Here nou saam met hulle is, daar besef hulle is op die kerk. Stem jy saam? Amen. Stem jy saam? Amen. Stem jy saam? Amen. Amen. Ek stem saam, Here. Amen. Amen. Sê ja, Here, ek stem saam. Ja, Here, ek stem saam. En ek wil saamstem, Here. Want u woord is 'n betroubare woord, Here. En u woord, Here, is in my hart en my siel en my gees, Here. En dit stem my tot stigting, Here. En dit maak my rustig en kalm te midde van al die goed, Here, wat so rondom ons aangaan. Ek vanoggend tevrede. Sê vir iemand, I feel tevrede. I feel tevrede. Yes. I feel tevrede. Nothing can stop us now. Nothing can. As een mens tevrede is, man, dan voel je opgewonden. Je voelt je wil werken bezet. Je voelt je wil je vieren doen. Je voelt je wil ook vieren. Jij. Je voelt tevrede. Amen. Ik voel om aan te gaan. En ik heb die moed om aan te gaan. Want ik voel om aan te gaan. Amen. Amen. Die ouva ken je van mij. Jou klap ik uit mekaar.
Maar hy het dinsdag geraad. Hy gaan bietjie stuk so uit. Weer toppie in het voel hy's reg vir jou. Nou luister vanmôre dat ek vol van die gees man. Vanmôre dat ek vervul man. Vanmôre voel ek om berg. Ek voel soos hy nieuw wat soms aan mekaar het geskrewe man. Moet jy nie so nie. Because you got the power. Because you got the spirit. You got something in you. Who is greater than me, you are. Gebruik het ding man. Die Here het vir jou gegee. Die Here het vir jou gegee. Gebruik hom. Die haken, hy gaan nie na 'n man toe. En dit 'n kapie ook. Amen. En hy wil vir jou fight. Jou eerste ding wat jy doen, jy gryp. Die stukkie, jy gryp. Hy gaan skrik. Ek was in 'n Makoland geklap eendag. Omdat ek styf gedans het met 'n meisie. Hulle het nog op die square gedans, die square, né? Square. Maar as moet dans, jy dans moet, want jy moet gelukkig, jy bly. Dis die eerste aan wat ek daar kom. Jy bly man, jy lekker, jy het toch vol goed, lekker live. Nou jy dans, want jy dans. Nou soek jy moet ook. Jy soek ook, ja. In mijn jong dag, maar mijn jong dag, hadden we getrouwd zijn in mijn jong dag. Dus daar was het allemaal aangewezen. Amen. Amen. En toen ik nog zo dans, toen kom een jongen, hij is een goed jongen toen. Hij rukt me zo en hij klapt me, maar dat is sterk gezien. Daar zit de draag nog 28 broekje. En dat is een aardig stap. Toen zo zak. Je greep ook zo mee. Hij is weg dat hij nog weg is. Maar ik besef, die mensen zeggen besef. Hij is een kaapnager. Maak je zo, we hebben natuurlijk komen in de wetenschap, is die daar voor je kaapnager. Nou, wat morgen je wapen. Kijk, vanmorgen dan op een vreemde plek. Kijk, vanmorgen dat die duivel geboelie. Ja, vanmorgen niet bestand in om. Maar trek vanmorgen een wapen rustig aan. En dan zeg je, ja, ik kom er niet in aan. Zoals David naar Goliath toe gegaan is, gaat hij vanmorgen naar je vijand toe. En zeg je, ja, halleluja. U hebt mij bemachtigd. Ik draag die wapen vanmorgen, Heer. En ik draag die zwaard vanmorgen, Heer. Zoals het dapper jou. En ik ga de oorlog toe, zoals het dapper jou, Heer. En die vijanden rondom mij, Heer. Ga niet weggeven wat ze wil weggeven. Because hij zou mij. Weet wel waar je in staat is. Meneer op je eigen kracht staat maakt niet. Maar maak op die kracht wat die Heer jou gegeven. Maak daarop stand. En je staat meer als de overwinnaar weer. In Jezus' naam. Ze hebben iemand, ik als een winnaar. Ik. Ik is een winnaar. Ik is een winnaar. Als ik net op hem vertrouw. Amen. Iemand moet vanmorgen bemoedigd worden. Amen. Iemand moet vanmorgen bemoedigd worden. Halleluja. Maak je zaak op een veld slaat hij verloor het gisteren niet. Misschien heeft iemand zo 100 rand weggeraakt en ik voel bevoer vandaag. Dan het was jouw laatste 100 rand. Soms is dat God toe laat hij 100 rand wegraken. Om jou te laten beseffen. Halleluja, hoe goed het bij jou gaat hier komen. Je hebt het dan niet voor jou gezegd. Je hebt het dan niet voor jou gezegd. Maria Magdalena, halleluja, je hebt het dan niet voor jou gezegd. Je hebt het dan niet voor jou gezegd.
as hy die woord het ek dan nie vir jou gesê, terwyl Lazarus dood het en jy ween, en ek hier nie, ek is dan binne jou beperking, ek is dan binne hier in jou midde, ek is binne jou vlees, ek is binne jou bloed, ek is binne jou gesig, maar nog twyfel jy, omdat Lazarus nog dood is. Awesome God. Terwyl die Here by jou is, twyfel jy nog altyd, terwyl jou besie leeg is, terwyl daar nog niks in jou huis is, terwyl daar aankomste is, wat jy nie verwag nie. Te midde wat hy in jou midde is, twyfel jy vanoggend nog. Hoekom twyfel jou, as hy dan die oog van die storm is? He is not in the storm, he is the eye. Ja, kan nou sê, binne in die storm, sy oog is op jou. Hallelujah. Maandagmorgen was nog nooit voor mij een probleem. Al blauw is blauw. Ik ga maandagochtend nog gezoek, ik zeg, ik ga niet maandagochtend voorbij komen. Hoor wat ik zeg. Ik vrees hem niet. Maar ik zeg mezelf, ik ga niet maandagochtend niet voorbij komen. Ik ga niet maandagochtend niet voorbij komen. Maar as ek die maandagoggend opgestaan het, en ek staan met 'n lied in my hart op, en ek sê, Here, U gaan voor my uit, Here, en Here, U trek 'n laag rondom my, Here, dan sê ek, dankie, Here, nou het ek moed, ek het die moed, ek het die moed, ek het die moed, ek het vanmorgen die moed. Dan gaan hy maandag mag heel jou. Die maandag raak al loers op my, want hy was blauw geweest. My maandag was jaloers, blue. Hy is yellow. Hy is yellow, sister. Hy is jaloers op jou, omdat hy wil jou blauw maak. Die maandag wil jou blauw maak, en toe jy hom geel maak, toe hy jaloers. Want toe kom die Here vir jou terug. Toe maak jy op baie op jou gelyk. Toe slaat jy die liewers plat. Toe slaat jy die berke plat. En hy sê maar vir die siel op sy stil. Halleluja! Want my kind wat voorbij kom. My kind wat voorbij kom. Maak plaats, maak die pad. My kind wat voorbij kom. Maak die pad vir die kind van my. En die woestijn. Julle moet nie twyfel wat julle God kan doen. Wat hy gedoen het vir anders, kan hy doen vir jou. Zeg maar iemand, man. Zeg maar iemand. Zeg maar iemand. Wat hy gedoen het vir anders. Wat hy gedoen het vir anders. Wat hy gedoen het vir anders. Zeg het Henry, wat hy gedoen het vir anders. Prophetess Myra, wat hy gedoen het vir anders. Sister Lot, wat hy gedoen het vir anders. Sister Lona, wat hy gedoen het vir anders. Halleluja, kan hy vanmorgen. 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 Want iemand is een beetje opgewonden. Kan hy vanmorgen. Kan hy vanmorgen. Kan hy vanmorgen. Kan hy vanmorgen. Voor jou vanochtend. Hij kan het voor jou doen. Bij mijn God is niks onmogelijk. Bij mijn God. Die Here wat ek dien is 'n land. My God is so groot en hy is so almagtig. Daar's niks wat my God nie kan doen. Halleluja. Maar Louis, daar's niks wat my God nie kan doen. Jesus. Op wat jy kan maak, daar's niks.
Ze hebben iemand aan die plek. Hij moet opgewonden gaan. Van maandag gaan we om Gilbis. Hij moet niet worden op maandag. Maandag gaan we alleen het blauw. Van maandag van Gilbis. Wat is jouw attention? Via voor een jaar, man. Maar hij maakt een pad voor jou in de woestijn. Hij laat gevieren antwoord. Hij laat je boekie. Smooth maar. En die storm. En die storm. Morgen moet je dankbaar wezen. Geef hem al die lof eer. Halleluja. Wat we morgen doen, doen even ochtendgoed. Als hij niet wonderbaar is, als hij niet awesome is, hij is special. My brother is amazing. Hij komt voor hier op 99. Hij is een 99 God, man. Hij is een 99 Jesus. Hij lost die in de rally. Hij lost die 9 in de rally in. Kom maken gewoon die 100 vol, man. Moet die worry niet, man. Hij komt voor jou, man. Hij komt voor jou hier, man. Hij maakt gewoon de 100 vol. Hij is een 99. Luister, mijn vrienden. Luister mooi vanmorgen. Die staan vanmorgen voor een crisis. Die staan vanmorgen voor het ding. Ik wil je vanmorgen vertrouwen. Nog net één. Nog net één. Die zijn 99 gekust. Nog net één. Nog net één. Nog net één. En die één komt maar uit ongedaan. Die één komt maar al die verleders, al die goeders, al die distractions, al die disappointments. Kom, maak hij helemaal recht. Meneer zet op 98, zet hem nog op 99. En wacht bij jullie God om tijd om voor je recht te komen. Only one day, only one day, only one day. Maandag zal je nog 99. 99. Ik kan getuigen van 99. Dat is niet nou om te doen, nou niet. Maar ik kan getuigen van 99. Kan ik vanmorgen getuigen van 99? He's the God of the 99's. Moet ik te leren zeggen dat je dan voorbij gaat niet. Oh, ik wil zo graag. Oh, ik wil zo graag. Oh, ik wil, ik moet. Nou weet. Be still and know that I am God. Be still and know that I am God. Be still and know that I am God. Here is what I can praise you. Yes, sir. Yes, sir. Wat je beter zal leren, man. Moet niet wel lust, wel lust en lust. Ik heb nog een probleem. Lust maakt je probleem erger. Van ook ja, lust nog weer van Maarten. En Maarten dan nog weer van. En zo bellen we over elkaar. Je hebt eerder gebeld. Als 10 van je de 10. Maar niet de Heer gaan zakken op binnenkamer. En zeg Heer. Dan hoor je op je troonkamer. Dan zeggen ze engelen, luister. Mijn kind heeft een probleem daaronder. Ga niet vanaf bij die oplossing en gaan. Amen. Met die oplossing. Gaan hier vanaf. En die troonkamer. Gaan hier vanaf met die oplossing. Oplossing kan nooit op de aarde wezen. Hij stiert die oplossing.
Amen. Hij verandert je omstandigheden niet. Hij verandert voor jou. Om je omstandigheden te aanvaarden. Halleluja. En wanneer je omstandigheden aanvaardt, dan zie je hoe kom ik bij je neer. Maar hoe bekleed hij? Hij fight jou eie battles. Maar hij zegt, cast your burdens unto me. Ja. Hij zegt, cast your burdens. Maar hij fight je op aan, hij fight je bekleed. En later als hij bekleed in je familie ook. Ja. Hij bekleed in je familie bid. Hij met je vrienden bid, maar je omstandigheden maakt. Dat je kinderen beginnen bekleden en een opstand komt. Amen. En een opstand komt. En wanneer er een opstand beginnen komt, dan gaat je bij een andere familie. Wat dan wil je aanvaarden, de dop en de drank en dat. Blijf je jaren. En dan zeg je maar, hallo, lekker mensen. En mijn familie. Het is rechte mensen. Amen. Je familie wil ik ook een rechte mensen. Halleluja. Maar als je vrienden je verlaten. Dan gaan hulle niet stukken door. Ja, met Annerie. Hulle gaan niet stukken door. Ik sta niet met vrouw af van niemand. Ik sta niet met kinderen af van niemand. Ik praat niet met iemand die met kinderen doet. Ik praat niet met iemand die met vrouwen doet. Ik praat niet van mijn familie. Ik praat niet van mijn familie. Van anderen. Ik ga niet bespreken. Mijn familie wordt in mijn huis bespreken. Amen. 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 En ik ga nu opkomen. Ga ik hulle nodig hê. Amen. Halleluja. Amen. Maar jy dan kan sê familie skryf gou af. Amen. Familie skryf gou af. Maar jy nodig hom. Maar jy nodig hom. Hy sê nou jy kom in die huis. Hy sê nou jy bly daar weg. Maar hy moet val. Amen. Hy persoon wat toe gesê het. Is die eerste. Amen. Amen. Jy vertrou God om jou te lei. Amen. Halleluja. Vertrou God om jou gebede te beantwoord en te vervul. Vertrou hom. Amen. As Jesus sê ek is nou hier. Daar sê hy. Amen. As hy nou sê broer, ek gaan jou hier kom. En dan gesig en 'n visie en 'n droom, dan die daar kom en vir jou hier. Vertrou hom. Amen. Al het dit op vanaand, dan gaan niks gebeur. Maar alleen as om hoog dan gaan niks gebeur. Maar wat? By jou nog nie, by jou nog nie. Nou Ik heb een les gevraagd dat we met die jongen gaan sturen, want ik doe niet doen. ja. Een les op te zeggen inbetaald. Hoor die les op te zeggen inbetaald. Halleluja. Laat het met jou. Laat het met zeggen laat het ja inbetaald. Zie kan. Ja, kom bizar niet. Oh, wat zie je zeggen? Ga je daar inbetaald. Laat je ik ga ook. Dan laat me nou niet. Laat me nou niet zeggen, slecht, misschien heb slecht, let je niet begrijpen. Maar laat me nou niet zeggen, ze het niet. Maar omdat het een goede les is, het is besluit, je gaat iemand vragen. En die persoon is een les, geen het bij kaart, ik wil het gewoon kijken, wil ik mijn story. En dat les moet ook wat. Dat is ook dat je het zelf betaalt. Dit is Senia. Dan kom ik weer nog voor jou te halen. Als je je knieën gaat dit praten met die kan je ontvangen. Halleluja! Maar ik zie ze in me. Daar zie je nog draaien niet. Daar zie je nog wandelen. Ze worden klikken. Of zie iemand wat bij jou is, zo gezegd. Zeg ook je zegt lektie. Amen. Oh, my God. Amen. Ik Dit is beloond voor jouw gebed naar hom toe. Want je vertrouwen is samen jouw gebed naar hom toe.
Hom op wie je kan vertrouwen. Hom op wie je vast te vertrouwen heeft. Zij kan niet met mij zeggen, jouw salaris is een blessing. En jullie hebben maar daarvoor gewerkt. Dus jij gaat het ontvangen. Die blessing is voor jou om elke dag werk te doen. Amen. Dat is die blessing. Maar je moet jouw salaris ontvangen. Amen. Ja. Maar die blessing om op te staan, komt van de Heer. Halleluja. God betaalt voor jou je brandhoen. Of die siaves. Aan wij met mijn verschil. Of die Coca-Cola niet. Die moeilijkheid was daar te weg. Toen komt God voor dir. Niemand anders. Amen. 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 Die blessing om Jacob op te staan als je God zijn genade. Maar waarom moet je betalen? En dat zie je in uit betalen. Je hebt van God te komen zien. Amen. Dat is wie je God beloont. Amen. Maar kun je het betalen? Maar God gaat niet weer betalen om je weer terug te werken. Hij wil zien aan mijn behoeftes. Ja, gedacht. Net het feit dat ik dank hier. Die maandag leeft wel mijn ziel, maar nog alles. Amen. Jouw vertrouwen wat je hebt aan God. En jouw gebed zit er door je met je opgestuurd. Je nog eens kan bidden op wat je doet die. En voel ik kan meer. Halleluja. Halleluja. Mijn vrouw is nooit geweest. Ik weet niet wat. Ik heb nooit geweest. Ik vind het. Zij zei op Maxi. Ik werk nog in Tesla-lijst. Niet door verkeerde komen tot het nou. Hij wordt dier gaan met het ambacht gaan. Ik zal hem nog niet gebrand. Ik dacht, ik ga gelijk genade gaan. Het is veel vlam. Dank je dankbaar voor je redden. Halleluja. Ben je dankbaar voor je genade. De 3 kunnen later, een 7 kunnen 8 kunnen later. Het later. En die staan daar nog steeds. Amen. Die Heer van dieren komt. En daar gaan dan nog eens beseffen, maar ik heb met de Heer gaan hier komen, ga ik met Frankie. Hou op, Johan. Johan, hou op. Zijn we op een keer in dat dorp en ik hier een God aan het dorp met die heilige geest en met zero, met mijn bloed. Maar jij moet ervan maken. Amen. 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 Jij moet ervan maken. En ik zeg hij mogen. En ik zeg hij mogen. Ah, je gaat niet meer. Nou ja, die waren het 3 lions, wortel 57 en de wortel verandering. Dat is namelijk goed uit. Zijn we de samen talen maar. Ik heb dat klaar weer. Ik ben met man. Ik kan nog maar haren. Amen. Ik kan nog maar lijkt me, hij wordt zoeken. Een dokter en een wordt dat ik moet los. En ik was een probleem met ik Amen. Ik was een probleem. Amen. Praise the Lord. Glory. Amen. Maar toen David zit. Wauw, Heer. En dan kom ik vijand ook nog. Ik kon vaststaan. Ik kon vaststaan tot vandaag toe. Amen. De bekering is later gekomen. Maar die Heer heeft mij verlost. Hij verlost mij van de zonde. En een nacht. Hij verlost mij. Halleluja. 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 Iemand wil veranderen. Iemand moet veranderen. Want jullie iemand veranderen. Nee, ik heb het met zoen. Ja, hij is goed. Ik heb met hem zoen veranderd. Zij veranderen. Zij veranderen persoonlijk. Zij veranderen niet op persoonlijk. God verandert. Amen. Amen. Zij kan slecht bid. Maar probeer om een man te veranderen, die gaat laat komen. Probeer om een vrouw te veranderen. Dan gaat hij heel laat komen. Nou, waar nou? Maar aan mij
in my doop. 1989. In my doop. Sê vir die Here, almal praat oor hierdie doop. Ek het nou tot reding gekom, Here, ek het myself ingegee beloon, Here. Nou is ek hier by die doop wat Here, U moet vir my wys, dis reg. Ek het dit teken gevra nie. U moet vir my wys wat ek doen is reg. Sê wat jy bekeer nie. Nee, hy staan nie. Maar toe dit 'n Engelse kerk kan word gedoop raak, ingeseën raak. Ek moet daai sy storie. Verstaan? En mamma moet dit ook in die storie. Mamma goed. Amen. Amen. Maar ek bid my hier in die stille en mamma goed hou dit vas. Amen. Ek is in Aries kerk. Ek het nou in Aries. Dit was nie Amen. Amen. Ek het doen my maat. Amen. Amen. Sê jy Hamas het ons hoop. Amen. Maar ons verklein nie daaroor nie. Verstaan jy wat ek bedoel? Nou maar die ding leer dit ons. As ek wil sê ja, die ding leer dit ons. Ek ja, die ding leer dit ons. Wat gaan ons nou maak? Maar goed sê. Nee, ek kan nie. Ek het nergens. Ek stap met saam na die eerste keer. Sê as word dan in een keer op daai staan. Ek is getroud met haar. Maar ons stap weg. Wat jy dink ek? Dan moet wat. Ja, dan gaan aflei daar ja, doe dit. Hoor maar. Ik ga aflei dit. Goeie. Wat is mijn plezier? Ons gaan uit de kerk. Amen. Ons gaan uit de kerk toe. Dat maakt niet uit waar je kerk van. Ons gaan uit de kerk toe. Dan kan ik met elkaar delen hier toe. Amen. Ons kan niet nog cohabiten, maar 7 jaar wijs mij. Nee, 7 mij wat ik doe, is recht ja. Voor die toe. En om mijn antwoord te komen, borrel, water. Amen. En dan zei ik, stop. Dat is me niet klaarmaken, erg maken. Waarschijnlijk niet zomaar. Toen waren ze over mij, want ik is hier een andere. Amen. Halleluja. En toen daar tegen toe was gaan. En toen ik kom, ik is zo'n aan die geest te jalen. Daar ik droeg af. Hoe ik aangetrekt elkaar stap. Weet je, ik ben vrouw. Waar is vrouwen? Dus zeggen nee, daar doe je vrouw. Ai! Daar doe hulle jou vrouw. My God. Ik zeg ja. Is er gebed. Amen. Halleluja. Je hebt er gezegd wat ik ga doen. Het is recht. Amen. Je hebt mij gezegd wat ik ga doen. Het is recht. Mijn vrouw is samen met mij gedaan. No more staying. No more. In that time, I become set free. I set this free. Hallelujah. When God intervenes and God foresees and I have behoefte, then you become set free. Zij kan niet anders niet. Om tevreden te voelen. Hallelujah. Je op te staan te jaren, dat prijs je. Amen. Amen. Dat geloof je. Amen. Ik kan zijn voeten maar geloof. Als kan ik ook anders dan maar. Want je kan niet anders. Omhoog die eer. Die lopen die aan Halleluja! omhoog te zijn. Prijs die Here. Ik prijs je. Hallelujah. Maar kijk teken. Ik heb niet gevraagd voor een teken. Hij moet het voor mij zeggen wat ik doen is gek. Oh, my God. En hij komt, jongeman. Hij komt hier voor mij. Halleluja! Op die manier. Want ik heb gedankt dat hij is op mijn hier. Laat je dat dan. Mijn vrouw zei, dat moet mij. Ik doe pas aan. Is dat jouw wil? Amen. Don't try your own thing. Wanneer je dan dat doen? Ja, maar ik wil werken over. Mijn CV, ik niet los over. Vraag me die jongen waar moet je aan gaan? Ik herhaal, ik sta aangedrukt. Niet van de Engels. Ik wil het herhalen. Maar ik heb het theologische geraad. Ja!
Amen. Amen. Ik heb de theologie gehad. Oh, my. Niemand weet het. Niemand weet het. Niemand weet het. Nobody knows that. I'm a qualified. Amen. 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 Want ik roep je daarmee te kopen wat is in oorlog. Ja. Maar ik zal aangeduid 2 punten Engels. Wat is dat? En de vrede. Wat doet hij aan de vrede wat hij Engels doet? Want dat heeft mij op spoed gezet naar iets anders. Halleluja. Because I told myself, jullie kan maar gaan, ik ga die kant toe. Toen was dat op. Haha. En ik zei me voor, nou kies jullie voor jullie God. Wat hij ziet als ik met jullie God blijf, ga ik verloren. Maar kies voor jullie God, ik ga mij uit. Wat had ik jullie doen? Generaal, man. Wat doe net de bovenop? Wat doe net op? En gooi je er niet aan de kant. Wat doe net in je wat die dat van je? Moet je spraken niet. Gooi je niet aan de kant. Wat je dingen? Wat die spraken in jullie jaar? Jullie spraken, ja. Die spraken in je bloed. Zou je nog een avond zitten nog een stukje? Nee, pastoor, nee, daar. Ik ben die pastoor, die zijn nog een andere pastoor. Amen. Kan hij nog getrouwd zijn, nog een andere mens. Zo dat getrouwde mensen. Amen, ik wil een andere vrouw. Ik kan niet meer op Facebook zien. Je zoekt je op een andere plek op Facebook. Dan ben je met jullie, je moet dit ook opnemen. Dan heeft je wat gewoon. Amen. Amen. Succes met haar staan. Dan is gewoon een gejaagd. Oh, die zo. Maar wat jij hier? Ai, dat is zo vies van elkaar. Dat is zo vies van elkaar. Dat is zo vies van elkaar. En dan bekleed van beneden. En die is daar niet. Die is op die lijn. En dan fietsen we naar de lijn. Die maar dat die kan toch. En dan gaan we die bier mensen. Maar dan komen die. En hoe laat komen? Ja. Partij mensen die uit de berg. Hoe laat komen die mee drinken? En hoe laat komen die? En je bent eerst gedaan. Ja, doe vrouw. Ja, amen. Dat is nou een vrouw. Hij zal zien wat erin moet schieten. Uit je hart zal ik zien wat erin moet schieten. Niet nog weer iemand klagen op Facebook. Dat je vrouw nog die Facebook niet. Amen. Ik weet ook om ik het zeggen. Maar kom eens gaan. Die vrouw die Facebook. En hier heeft ook iemand bijgevoegd om je leven te vergeten. Hoe anders dan zij vergeten wordt. My God. Hoe anders dan zij vergeten wordt. Amen. Oh, Jesus. Als je bij de extra nog even vraagt. Wat doen we nog bij de extra? Oh my God. Hij moet de extra weg. Zodat hij die boodschap kan krijgen. Maar hij gaat me dat nu zeggen, dat ga ik op de huis. Dat moet je extra moet zeggen, moet je over de hekje aan, maar sommigen van ons toe, ons deel over de hekje aan doen, over die boer weer gewoon. Maar je vertrouwen is niet op die Jeremie, je vertrouwen is op die mens, want die stieren op die arm wat vliegt. Amen. Daarom is die nou nog wat juist. Nou, God zei, Jesus zei, ik is wat ik is. Halleluja. Amen. You said, I am what I am in Jesus Christ, my Lord. Amen. Ik vertrouw om mij hier te vatten. Het is uit water dat gloeit. How amazing. Amen. Uit die water dat gloeit.
Amen. Toe die vyand agter is en langs aan die kant, toe kroop hy vir hulle die pad. Hy sal vir jou pad maak waar hy nie kan. Because God make a way for the sinners. No other way. Amen. Vertrouw op hom. Hier waar we gaan vertrouw op die woord van God wat gespreek is oor jou lewe. He will make a way for there seems no other way. Ek begryp nie. Maar nou weer daar het ek point om. Oh, my wife vraagt me zo aan, hoe je die hebben aan een mensen van de zo wat vraag. Ik het niet doen. God is voor mij anders. I want to be happy to breathe. Amen. En ik werk maar. Ga ik werk man en dan ga ik maar aan. En ik vertrouw op die Heer. En de vele mannen smijden, die mannen zoeken die bewijzen. Hulle sê jy het sien maar hy manne af ek dankie Here die voorsiening hulle boek. Ek het baie vir hulle. Amen. Amen. Omdat as jy manne dit te veel werk het. Amen ja. As jy paar wie kom toe wat ek net doen nie. Ja, nee, dan absoluut nee. Maar kom nooit terug. Never in a million years. Never in a million years. Ek sê ja, ek vra nie en ek wil tuis nie. My werk, Party van homself. my werk, jou werk, ons werk, almal se werk. Sê jy ons het God gewerk. My werk, betuig van my werk. Halleluja. My werk, getuig van my werk. Die genade van God. Amen. Maar as ek nie vir hom, dat ek nie my werk kon doen. Amen. Ek wil die Here sê, hy werk nie met jou man. Ek laat al 66 hierdie jaar. Maar dit is sê nie. Amen. Ons moet met mekaar pas. Amen. Amen. Maak 100 jaar. Sê bara, wara. Yes, praise you. Wara, ek getal 100. Ek wil toe kessel. Amen. Ek wil toe kessel. Stop klaar, Kevin. Maar ek moet nog net pensioen nie. Ek kan nou pensioen by die staat. Maar jy het pensioen. Ek is fyn. Sê ek het ook hier. Kom nog. Ek moet net fokus maak aan Jesus. Het my mooi gemaak. Halleluja. Hy gaan hom so. Die vyand dink Baie mooi. dood. Die vyand dink is klaar met jou. Kom weer nie môre. Toe kom jy nie môre. Toe die vyand dink ek dood. Toe kom hy in die môre. Dis dan nou hy gaan vakansie hou. Toe kry weer op 60. Halleluja. Die vyand dink ek dood. Jy staan in ander. Toe kom die Here deur. Halleluja. Ek deny. Ek wil môre sê staan vas. Ek wil môre sê kry geloof. Amen. Ek wil môre sê kry vertroue in die Here. Amen. Ek wil vanoggend sê dat die Here jou lei, dat jou krag het, dat jou sterkte gee. Amen. Amen. Dit toch geld waarde. Dus het kan wel lang zijn. Hij was van u lang. Yeah, nobody can see me. Het alle klagen trouwens, ga ik het terug. En klaar ga ik het terug. Alle bij elkaar gevoel. Amen. Tot nog voorwinter. Amen. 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 Alle moeten elkaar verbinden. Tot nog voorwinter. Amen. Alle moeten elkaar lief hebben. Tot nog voorwinter. En Amen. die Here julle twee by mekaar. Never in a million years het hy gedink hy sal so lank staan. Amen. Amen. Nee, sê papa net. Verstaan nie wat ek probeer sê. Never in a million years het hy gedink. Ja, dit boy, maar hy was by die noue episode. Hy was daar, kom hy weer hierna toe, begin hy weer daarna. En dan is hy nog daar getrou het. Maar never in a million years
Amen. Alles nou in die Here gebore as 'n kapper. Nou, Amen. nee, nou. Kan ek so sê? Kan ek so sê? Alles nou in die hoe nou? Alles nou in die Here gebore as 'n kapper. Maar toe hulle nog uit aan die net toe was nog land die daai kant en hy daai kant. Nou moet hulle begin werk te woord van God vir hulle. Halleluja. En al die obstakels wat hulle pad was, moet die weg het terug. Amen. Ek is 'n apostel. I might prophesy these things over their lives. Amen. Ik mag. Ik mag. Ik praat niet goed in mijn tekenen. Kom aan iemand, hoor iemand. Maar wanneer hulle struggle, dan sê jy nie maar vir apostel het geprofeteer. Kom aan iemand. Jy sê dankie Here dat jy staat. Halleluja. Wanneer nou een very kapper is 'n probleem. En verhoudings is 'n probleem. Werkverhoudings is 'n ook probleem. Maar omdat hulle op 'n uitweg knagen aan jou. Amen. Ik heb daar met Manny Burger 1975. Dus ik heb lekker werk en ik zal één woord, een klerk, nog klerken. Nou, man, 15 rand, 12 rand 50, een week, 24 rand, werk je 50 something uit de maand. En die klerken krijg je tussen 85 en 100 rand een maand. En wat die klerken krijgen. Zo die stapje wat die maakt van arbeider af naar klerk toe, is een redelijke mooie stap. En die oom wat ons zegt met Johan, moet niet warren niet. Werk maar nog hier, knie maar die botter, die partien. Die man is op aan, die man is op B. Ik dan af en toe, ik moet nog denken, oh, ik heb waar worden hier mee, ik heb nou jong, partien met die mannen. Moet ik aan de verreden, maar dat is ook voor je, wat er toch een op de maak me maar uit toe. Zonder dat het goed van jou is, om uit te houden. Ongeacht die omstandigheden, om uit te houden, om dier te kunnen. Moet niet alles zien, alles is in jou niet. Maar als God voor jou is, wie kan dat in jou? Yes, we can. Hallelujah. En hier zei omvulling van mij, dat ken ik omvulling. Omvulling zei van mij, we gaan het verblijven. Hij was die glassen hier. Ken je omvulling? Omvulling. Ze vroeg mij in de tijd, want dat moet je een leekje kijken. Amen. En maar ik kan niet thuis. Hier zeg ik met goed gezegd. Dat is ook een gelijk. De tijd verschilt niet in mijn tijd. Amen. Ze beamen me. Amen. Net die beste. God is net die beste bij ons. Halleluja. En ik geef jou de kaart, jou, samen die beste. Ja, dat is ook net die beste. Terwijl we de voordeel van mij zien, waar je de lieve passie. En dan gaat pensioen en de pakjes, dan gaan we met jou schuld. Amen. Als je onvullig gaat willen dat doen. Waar je dan dus zegt, maar wij. Ik moest niet, oké. Ik moest niet geloven. Want de vallen wat alle mensen. Misschien dat ik nou nog eens weer daarin de tempels gewerkt. Wow. Nou, je was 60 jaar. Maar we staan niet. Maar die leven wat ik geleerd van tijdens af naar nou toe, zal het verrijden van dankzij. Want de weil, als ik bij verderheid in gewerkt heb, dat is zeker een kuil van dat bij verderheid in tempels. Kom aan iemand. Amen. Ik kom niet bij de bank gekomen. Laat je voor die bank in. Ik ben niet bij de bank gekomen. Jesus. Ik ben net de kerk gebleven daar. Nou, misschien een bestuurder geraakt van een ouderdom toe, maar we gaan het van het jaar komen. Een jaar, in het jaar, zodat we allemaal lijken daar. Allemaal wat daar. Amen. Als je het misschien doet, behouden niet. Als op je Alles plan. Amen. Maar onthoud het. Moet niet zomaar lopen. Maar zeker. Maar zeker. Kijk, ik kon van die inwerken, ik heb toegewerkt.
Van die een werk naar die andere werk. Daar is dat op bakkerij toe. Je noemt werk. Die bakkerij bij deze koer kan niet. Ja. En dan gaat er hoor boy. Hij gooit mandjes. Wat ik aan doen? Hij gooit mandjes. En dan weer hij gooit mandjes doen. Dan heeft geen brood nog uitgelegd. Die is ook genoeg. Niet daar, ook een meisje. 12. Ja, wat over weer? Ja, die een ogen. Gedaan. Een pijper. God gaat iemand op je pad plaatsen. Halleluja. God gaat iemand op je pad plaatsen. Dat je goed. Amen. Jij. God gaat iemand op je pad plaatsen op je goed. Kom vandaag. Moet niet met moeder gaan. Maandag gaan. Geen. En hoe vind je Johan? Hoe vind je? Pijper. Any pijper. Ari es que weet maar toen ik weet de Ari is niet Johan. Weet je wat ik weet dat met in pijper. Kijk, ik heb het recept. Jongens, krijg je de lange baan in. En ik moet nog. Mensen hebben het geheim dat die beste pijs. Dat is nog goed gezien. Sorry. Maar ik gooi met u echt goed. Ik gooi met u echt gedaan. Die zijn maar aan het lopen. Nee, die weet niet. Nee, die weet ook niet. Ja. Maar hij wordt niet. Hij moet niet toestaan, hij moet toestaan. Die willen me veel zien. Neem de halve kopje niet, dan met de volle kop. Die moet een zakje doen, baby, met de poepet. Die moet je maar lijken iemand wat jouw bestand is. Maar die jongen, laat je dan liever meegaan. Ongezien. Hij wil gezien zijn. God wil gezien zijn. Jesus wil gezien zijn. Amen. Amen. De antwoord. Amen. En de geometrie wat je voor je glorie. Hij valt niet meer. Als je die jou doet. Amen. Praise zijn naam. Amen. Amen. Ik zal niet aan die werk wil ik ook krijgen. En ik zal niet alles gaan maken. En ik heb wel gezegd, net ik werk met je werk. En ik laat je komen. Amen. Amen. En die twee mannen wat ik heb, kan ik gewoon klappen. Ja. Gisteren kon ik al met die vrijmoedigheid sturen. Dan maken we de kastjes mee klaar. Amen. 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 Vrijmoedigheid. Amen. Goed is geweest. Netjes. Morgen ga ik je af wat ik heb maar als het recht. Amen. Amen. Maar zeker dat je in orde moet krijgen. Maar zeker dat je een ruim met die terms en conditions met wat die Heer van jou verlangt. En ik wil morgen ook zo'n praten. Dat wil ik vanmorgen voor jou vermoedigen en aanmoedigen, pastoor, om te zeggen hoe moet, hoe goede moet men. En die iemand naar die kantoor komt. Prachtig altijd lezen naar. Je leest het mooi niet. Halleluja. Je leest het tijd. Je gaat niet naar die kantoor komen. Je moet lekker wist man. Amen. Ik heb nog een opleiding gegeven. Ik heb nog een opleiding gegeven. Dat waren we ons daar voor elkaar. Amen. Ons helpt elkaar weer ieder. Ons helpt elkaar van de auto en daar die ruis die stap net. Tot we elkaar gehelp. Dat was ouders, jongens.
Tema dat is ook op. Ja, skouer gedrag was gesliep om de kant toe aan de hand om dat je aan de andere kant uitkomt. Maar dat weet je wanneer die water. Je weet niet wanneer die tijd weer komt dat je niks gaan heen. Je weet niet wanneer die tijd weer komt dat je gaat sukkelen. Je weet niet wanneer die tijd gaat komen dat het zwaar trekt. Je weet niet. Dus zit iemand samen met jou. Want die iemand gaat gebruiken om jou te helpen om weer aan de kant te komen. Amen. Want dit is met Jesus. Halleluja. Die goeie Here wat ons dien. Maar die Here wat ons dien is wonderbaar. Amen. Hy haal jou. Het dood is nie net 'n dooie situasie nie. As 'n situasie wat daar is, wat gedink het jy sterf. Amen. Ek dink jullie voor iedereen kom met die Kaap uit. Net die ander kant die ek bedoel hallo die kar ry op alles ry. Maar nou ga ek by 'n parking. Ek ry by pa. Want ek ry die kar op gaan. Ek gaan op by my ek gaan staan. Net by iemand. En hier komt die stuk parking. Ja, ik kom dus. Nou, en ik draai ze maar uit en ik kom mee. Ik ga naar pijn de jaar. Pijn de jaar. Ik eet moet. Die maakt me als van. Hij kom. Ik kan niet doen toen niet. En hij is gezien, dan maak je het. Hij maakt het ook. De gevaar maakt het ook een zoek weer ongeluk op die pad. Ja. Maar ik heb te wakker. Wake up! En zei, ja, ja, mee. Lekker school en kalm. Ongeaard pijn bij die dier. Ik heb niet gegrepen. Ongeaard pijn bij die dier. Maar zo een intense pijn. Maar als je weer snijdt, kom. Maar dat is... Bye. Als hij komt rijden, dan is het nog. Dan is het bang. Maar ik zeg, dat is goed. Maar omdat ik koel kom, als je met God vertelt. Amen. Amen. Halleluja, hij is gedaan. Ik ga reageren op hem. Ik reageer net op mijn God. Ik ben Amador. Hij jaren met bewaard. Die bewaarde van Israël. Hij is slimmer op mijn slaap. Vertrouw die God. Vertrouw die God. Vertrouw die almachtige God. Om jou die echt te dragen. Now you go to person. You go to person. You want to expand your person. Amen. Als je daar registreren. Kom 60 registreren. Registreren. Boys om te betalen. Ja. Petrol om te geven. Amen. Zeg, voorraad om de kop. En hij zou nog eens antwoorden. Dus ik vraag hem nagaan. Toen weer in dat ik heb er kan gaan. Amen. Ja, dan ben je een wat en lustig. Als je kunt nog iets. Dan wordt er ooit gedaan. Nou, dat komt op 14 december. Amen. Die komt. Wat ik moet doen. Afwisselen. Hier en zo. Dus ik klaar toch.
Ako mag-go ka na ay ganda. Hunda ka ka Canada. Rin isi ta kan. At sila kun pan wag di sila. Kasto. At sila ano. Kasi ano mama dir kun everything is life magi sa ka mag-go. Amen. Amen. Ik zeg, ik getuige die. En dat is een getuige. Tot vandaag. Hoe dat ik bellen? Hoe ben ik aan het werk? Zelf zo, ik ben naar de kant aan de losse compagnie naar Prinko. Alle keren, ik heb het in de ik heb ook in de zonder ontmoeting. En zij is de vrede daar komt bij ziek. En ik ging dus krijgen. Ik ging het door bij doen. En ik zei hem als op zee. Wat dom. En die mensen blij. Ja, ik zei weer als kippen als op dingen niet. Die mensen blij. Ja. Ja. Ik ben en hij ben. Vind je gelijk zoek ik het wacht. Jezus. Ja, ze zijn met zo'n working. Verstaan. Gaat uw expertise in verraad iemand. En dan kijk je wat die Heer voor jou doet. En hoe die Heer voor je doet. Amen. Zodat hij kan weer. Hier ook. Doen kan. In de engelen opdracht. Om jou te converteren. Op jullie aan. Zodat je tevreden kan voelen. Wat die Heer voor jou kan. Meneer moet moeder gaan. Amen. Dan kom ik hier ook geweest. Halleluja! Wat heb ik doen? Laat ik horen wat je voor Jesus. Wat ik echt eerlijk heb. Ja, we zoeken. Stand up for Jesus. Go down. If you never pray for me, stand up for Jesus. I'm going to be turned. Everybody should be turned. I'm going to back together. I'm not to my best. Die persoon beoefen wat in je vaststel. Amen. Weer. Kamer heb ik daar iemand. Amen. Heb je daar iemand? Is iemand? Als iemand. Ga iemand toe. Wat gaat naar iemand? Als je dat iemand in je pak. Dat over zo. Als ik kan hier aan die achter. Nee? Ja. Nee? Ik ken me dat doen. Je weet die naam. Als je zegt. Zeg ook die naam. Zijn naam. Zijn naam, maar net zeggen. Hij persoon zijn naam, ja. Zeg je naam. Jam, Piet, Kaas, Annelies. Marga. Pato. Nou, hoe kan je hier heel vertrouwen om mij, om die actie in te voeren? En dan meteen wel waar je moet die actie invoeren, als je daar persoon zijn naam hebt. Zo waar, ja. Of je dat zo niet zo. Hoe wat ik zeg? Hoe wat ik zeg? Ga die persoon? Die persoon zijn naam zijn niet. Anders piep van hager. Is het daar weer? Dank je Bruno. Ja, Je past. Zie? Nee, dat is jullie naam? Dan moet je straks jullie naam.
Here hoor je, zit je dan? Hier wil even specifiek. Ik ga niet die klank afzetten. Ja, die klank af. Ja. Als hij vanochtend meer met die Heer, dan hier in je. Want ons mag het opstellen, omdat ons gaat ook maken. Amen. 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 Ik voel gewoon. Ik voel. Ik voel. Ons hebben nog altijd lief. Ons hebben nog altijd lief. Maar we mogen ze die pakken. Vanmorgen moeten we uit die pakken. En komen ze die ergens op krijgen. En nog een aantal. En dat hier vanmorgen. Maar en onze pastoor. Die sprakkel. Onze diaken. We gaan een veel pastoor. Halleluja. Sluit ons oor. Onze jongens Vader, Here. Here, kom dankie, my God, Here, vir elke dag, my God, se asemhaling wat ons nog kan opstaan, my God. As dit deur u genade, my Here, wat ons nog vandag weer by mekaar kan wees, my God, Here. En so baie wat u wil wees, God, Here. Here omstandighede, omdat hulle omstandighede vir hulle laat toeval in die glo in my God, Here. Onder hier uitkom en waar ons wat geloof is, hier by God. Omdat ons moet dankie vir die Here. Dankie vir die God, Here, wat ons kan doen. Dat ons knieën sag met God. Dankie nogmaals, Here, dat kan wees voor ons baie. Wat ons dat soek met God, Here, ons kom brawe goudnis. Voor ons zoon, Heer. Ons komt met God, Heer. Laat ons liefde zien met God, Heer. Ons wil zeggen, wie is voor ons visie, Heer. Ons zien voor altijd in zo'n dag, Heer. Ik kom gewaar ons met God, Heer. Dat is maandag morgen. Die blauwe mag zeggen. Amen. Amen. Kom ons even ook naar de Heer. Nou maar die genade, die liefde en de goedheid van onze Hemelse Vader. Hij wat met ons gemeenschap heeft. Hij wat we zitten in zijn Heilige Geest. Hij wat ons zit op en hij wat komt op die wolken. En allemaal wat we verwachten. Die Heer is geen voor u. Maar wat doet die warm? Amen. Kom je hier nog zo lekker preken?